welkom bij weer een nieuwe video van dit kanaal. Mijn naam is Leon. En mijn naam is Jimmy, maar ik film vandaag even en Leon gaat het unboxen. Het is vandaag oudjaarsdag. Echt, ik hou ervan. Vandaag gaan wij even al het vuurwerk unboxen. Dus zal ik maar gewoon beginnen? Ja hoor. Dit is een wensballon. Dat boeit me niet. Super mooie vuurpijlen. Is het goed in beeld? Ja, deze gaan de lucht in. Zoals je weet, mooi goud en zo. Misschien weten jullie het al, maar ik heb een zusje. En daar hebben wij een speciaal pakket voor gekocht. Gewoon een kidsmix. Omdat het kan. Ik leg even alles hier neer. Hebben we nog een mooie fontein. Ik weet niet wat het is. Romeinse kaars of zo. Fontein. Ik weet het niet. Hier hebben we nog allemaal aansteeklonten. Allemaal fonteinen. Ik heb hem natuurlijk niet alleen gekocht. Ik heb ook met mijn vader gekocht. Maar ik moest wel wat betalen. Allemaal fonteinen. Ja, ik weet het, dit is superveel. Oké, hier komen de leukste dingen. Grondbloemen, kennen jullie hoop ik wel. Heel leuk. Ik zou je zeggen, mijn moeder vindt ze eng. Maar ja, dat maakt niet uit. Dit zijn vuurpijlen. Ook nog. Dit zijn een soort van babypijltjes. Alleen, die zijn veel groter. Dus, dat is best wel mooi. Ja. Daar heb ik 2 van gekregen. Die zijn gratis. Oh, wacht. Ik ga eerst maar hier mee. Dit is zo'n matje, de X-Factor. 360 knallen. Deze is super vet, hoop ik. Een ratelbandje. Dit zijn dingen die stuk je in de grond. Met het stokje, die steek je aan de bovenkant aan. En dan hoor je een keihard gepiep. En die gaan, ja, dan heel veel licht en heel veel, ja, gillende keukenmaat eigenlijk. En dit zijn Thunder Kings. En misschien kennen jullie ze wel, maar dit zijn echt mijn favorieten. Jou ook, toch? Ja, dit zijn ook mijn favorieten. Dit zijn mortieren. Deze gaan de lucht in. Dan hoor je ploep. Dit is het geluid als je een kogel schiet uit een pistool. Lijkt het gewoon super. En als je dan ontploft ongeveer 15 meter boven de grond, dan heb je zo'n harde knal, hè? Echt niet normaal. En daar hebben we dan super veel pakketjes van. Ja, ik heb er nog 14. Ik heb er al Jord... 2 afgestoken. Dus als je bij ons ja, je hoort er heel veel knallen. En dit zijn rotjes. Kanonslagrotjes. Natuurlijk heel mooi. Het zijn er 200. Dat is best zwaar eigenlijk. Ja. Nog niks gebruikt. Chill man. Ja, hier kan je de hele avond van genieten met rotjes. Rotjes is gewoon het basis wat je altijd moet hebben bij vuurwerk. Dat is gewoon... Dat is echt volgens mij een van de eerste dingen. Dat is gewoon het basisrotjes. Ja. Daar heeft iedereen het over. Nou, hier verder nog heel veel Thunder Kings. Dit was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. En tot de volgende video. Doei! Doei!